Het thema van vandaag is het meewegen van participatieresultaat op de omgevingsvergunningverlening of weigering. Dus het is een hele mond vol. Er wordt ook wel eens gesproken over het beoordelen van het participatietraject van de initiatiefnemer. Nou, wij hebben ervoor gekozen om het zo niet te noemen, want je kunt eigenlijk niet echt het traject van een initiatiefnemer beoordelen. Daar zo meer over, maar vandaar dat wij dat vandaag ook anders hebben genoemd. Hè? Het meewegen van dat participatieresultaat bij vergunningverlening. Dus ik ga er een beetje van uit dat er allemaal vergunningverleners in de digitale zaal zitten. Klopt dat een beetje? Ik zie jullie natuurlijk niet allemaal, maar mensen niet. Nee. Wat dan? Wil er iemand roepen, zeg maar, wie er in de zaal zit? Nou, ik zie één bekende trouwens, Thomas Hartog. Dat is geen vergunningverlener. Nee, dat weet ik. Meer vanuit de beleidshoek. Uiteindelijk zullen we natuurlijk wel met de collega's van vergunning hierover om de tafel zitten, omdat zij de vergunning moeten afgeven. Maar we zijn nog in de oriënterende fase waarvoor denk je allemaal aanwezig zijn. Ja, ja, dus het gaat natuurlijk ook over dat schrijven van het kader, hè, waar we met z'n allen wat aan hebben. Dus in die zin, ja, beleid kan ook een hele goede zijn. We hebben op dit thema ook een bijzondere gast. Dat hebben we altijd bij het leernetwerk, ook vandaag. En dat is de gemeente Dordrecht. Er komen 3 medewerkers van de gemeente Dordrecht die schuiven aan. Want die zijn bezig met het beoordelingskader voor vergunningverlening. En dan natuurlijk voor participatie daaromtrent. Nog niet helemaal klaar met dat product. Maar ze hebben wel een eerste aanzet dat nu uitgewerkt gaat worden naar een leidraad. En daar komen ze iets over vertellen. Wel schuiven zij pas om 4:15 aan. Dus tot die tijd ga ik jullie meenemen in participatie bij de vergunning. Is er al iemand uit Dordrecht? Kan ik zo snel niet zien. Of zijn jullie er al 3 pas om 4:15? Dat kunnen jullie dan natuurlijk niet beantwoorden. Ik ben wel. Mirjam Kiewiet, gemeente Dordrecht. Ja, Mirjam, welkom. Goed dat je er bent. Dank je wel. Wil je je vast voorstellen aan de groep? Zal ik het straks doen, als mijn collega's er ook zijn. Is dat leuker? Ja, vind ik ook goed, ja, hoor. Doe ik straks graag. Goed dat je er bent in ieder geval. Oké. Nou, in dat geval stel ik voor dat ik eerst de inleiding doe. Want we hebben dit leernetwerk in 3 delen gesplitst. Het eerste deel tot 4:15 zal gaan over wat staat er nou in de wet over participatie en de omgevingsvergunning. En ook wat missen we daarin. Hè? Dus wat moeten we straks zelf gaan invullen. Ik ga jullie daar een stukje in meenemen door daar wat over te vertellen. Maar ik hoop ook dat we met elkaar een en ander kunnen bespreken. Dat is ingewikkeld in een groep met 63 mensen. Maar we gaan het een beetje proberen, kijken of het lukt. En om 4:15 gaan we dan naar Dordrecht om het voorbeeld te horen uit Dordrecht van het beoordelingskader. Ik ga eens beginnen met mijn scherm te delen, zodat jullie mijn presentatie kunnen zien. Zien jullie wat? Gaat dit goed? Ja, nog even de presentatiestand. Ja, die komt eraan. Dat doet hij altijd even over. Volgens mij is hij dan zo goed, hè? Nou. Staat meer op de voorgrond. Niet dat het erg is, maar de presentatie staat nu op de achtergrond. Oh ja, het is dus, oh ja, dat kan ik veranderen. Even kijken. Zo, geloof ik. Ja, prima. Is dat nu beter? Ja. Oké, meewegen participatieresultaat bij de omgevingsvergunning. Ik ga daar even kort iets over proberen te vertellen. Als er vragen zijn, stel ze rustig in de chat of onderbreek mij gewoon, want ik kan jullie niet zien. En ik kan de chat ook niet zien, dat kan bij bed alleen. Dus onderbreek mij gerust. Eerst om te beginnen een hele volle sheet. Want ik heb even gekeken naar wat schrijft de wetgever nou over participatie in de omgevingswet zelf. Hè? We kunnen natuurlijk met elkaar bepalen wat participatie nou eigenlijk inhoudt en wat het is. Maar ik dacht, ik benader het dus even vanuit die wetgever. En dan heb ik gekeken naar de nota van toelichting behorende bij het omgevingsbesluit waar participatie in geregeld is. En wat staat daar dan? Nou, daar staat bijvoorbeeld dat participatie niet hetzelfde is als draagvlak genereren. Ja, dat is echt iets anders. Het kan wel een uitvloeisel zijn, overigens. Je kunt er wel draagvlak en commitment mee krijgen. Maar dat is niet het doel op zich. Want
Die wetgever zegt participatie gaat echt over het ophalen van de verschillende belangen. Zodat je die inzichtelijk hebt op het moment dat het ertoe doet. Namelijk op het moment dat je dat nog kunt meenemen in de planfase. Daarmee is participatie dus ook meer dan een formeel moment waarop partijen zienswijzen kunnen indienen of inbrengen op een plan. Hè. Het is namelijk juist belangrijk om partijen te betrekken op het moment dat het plan nog niet compleet is of er nog niet ligt. Vroegtijdig dus, zegt de wetgever ook. Er worden ook voorbeelden genoemd in dat omgevingsbesluit. Ontwerpateliers, stadsgesprekken, enquêtes, internetconsultaties, raadspanels. Eigenlijk kan van alles. Wat eigenlijk niet genoemd wordt is SEC informeren. Dus de informatiebrief. Nou, dat snap ik ook wel, want dan haal je natuurlijk geen belangen op. Er wordt ook een stukje geschreven over hoe doe je dat nou in bijvoorbeeld PPS-constructies, hè, publiek-private samenwerking, of als je met gebiedsontwikkeling bezig bent met grote initiatiefnemers. Ja, dan zegt de wetgever, is het echt van belang om van tevoren met elkaar afspraken over de rolverdeling van participatie te maken. Want dan heb je aan de ene kant de overheid die ook verantwoordelijk is voor het goede proces en de procedure en dus de afweging van die verschillende belangen. En aan de andere kant heb je de participatie zelf gedurende die planvorming. Ja, en als daar dan ook een initiatiefnemer bij betrokken is, maar ook de overheid, maakt dan van tevoren goede afspraken over wie doet wat en wie draagt welke verantwoordelijkheid. Uiteindelijk, zegt de wetgever, is en blijft het vertegenwoordigende orgaan altijd verantwoordelijk voor de totaal van kwaliteit van besluitvorming. En daar hoort dus ook de invulling van die vroegtijdige participatie bij. Dus als het gaat over de kwaliteit op het grote geheel, is natuurlijk het bevoegd gezag eindverantwoordelijk. Dat zegt het omgevingsbesluit. Ook zegt het omgevingsbesluit wie eigenlijk participant is. En dat zijn burgers, bedrijven, maatschappelijke organisaties en bestuursorganen. En er wordt ook geschreven dat is eigenlijk één ieder. Eén ieder die zich geroepen voelt om mee te doen in dat participatietraject. Dus je kunt heel gericht uitnodigen, maar mensen kunnen zich dus ook melden. En die moeten dus ook in de... zo lopen dat die mensen die zich melden ook nog mee kunnen doen. Dit is dus een veel bredere en minder afgebakende groep dan de belanghebbenden die we kennen uit de rechtsgang van nu. Hè? Waarbij je zienswijze ophaalt, bezwaar kunt maken en in beroep kunt gaan. Dus de doelgroep uit de Algemene Wet Bestuursrecht is echt nauwer. Je hoeft geen belanghebbenden te zijn om aan een participatietraject mee te doen. Die twee dingen bijten elkaar ook niet, want de Omgevingswet beschrijft het participatiedeel, het vroegtijdig betrekken van de samenleving, en de Algemene Wet Bestuursrecht beschrijft het, nou, laat ik maar even noemen, het inspraakdeel, dus bezwaar en beroep, en ook het formele gedeelte van de zienswijze indienen. En dat betekent dus dat allebei belangrijk zijn, het een op het ander niet bijt, de rechtsbescherming zoals we die nu kennen gaat ook niet verloren. Participatie is daarmee straks dus een onderdeel van het grotere geheel van besluitvorming. En is dus ook nooit alleen maar leidend of als enige leidend. Wat dan ook interessant is, is dat je in die nota van toelichting ook kunt lezen dat de Omgevingswet bijvoorbeeld zegt een burenakkoord is daarmee dus ook uitgesloten. Als je bijvoorbeeld zegt als overheid, wij geven bij voorbaat al mee dat als u uw handtekeningen van de buren ophaalt tot 5 huizen verder, ik zeg maar wat, en die buren gaan allemaal akkoord, dan werken wij wel mee met uw vergunningverlening. Nou, dat is dus uitgesloten onder de Omgevingswet. Dat is eigenlijk een vervanging van de democratie, want de Omgevingswet zegt bij zo'n afweging op een vergunning of op andere plannen, gaat het natuurlijk om meer dan alleen de handtekening van de buren. Het gaat ook over instructieregels van Rijk en provincie. Het gaat over bestaand, vigerend beleid, hè, bestaande kaders. Het gaat gewoon om een belangenafweging die het bestuur hoort te maken. Kortom, alleen een handtekening van de buurman kan nooit leidend zijn. Nou, ook dat staat in de Omgevingswet. Heel kort nog even deze, voordat we naar die omgevingsvergunning gaan. Op 3 manieren zie je participatie als een soort van verplichting terugkomen in de Omgevingswet. Want participatie staat nooit beschreven als het is altijd verplicht om aan participatie te doen. Dat staat er eigenlijk niet.
Er staat wel dat een kennisgevingsplicht bestaat, een motiveringsplicht bestaat en de aanvraagvereiste bestaat. De kennisgeving is het kennisgeven van een participatietraject bij de start van een omgevingsplan of een projectbesluit. Op het moment dat je start met een van die twee producten, kerninstrumenten, dan neem je een voorgenomen besluit en dan publiceer je dat. Zodat een ieder weet dat men gaat starten met het opstellen van dat document. En daarbij hoort straks ook de kennisgeving van participatie, waarin toekomstige participanten dus kunnen zien dat er wat gaat gebeuren, waar ze zich kunnen melden, waar ze informatie kunnen vinden, hoe het komende participatietraject er ongeveer uit komt te zien, wat er straks gedaan gaat worden met het resultaat, hoe dat afgewogen en meegewogen wordt. Zo'n kennisgeving geeft een duiding aan het participatietraject en die geef je dus van tevoren af. Maar die kennisgeving is alleen verplicht bij het omgevingsplan en het projectbesluit. Dan heb je ook nog een motiveringsplicht. Die komt achteraf, want die komt bij de vaststelling van het kerninstrument. En die is verplicht bij de omgevingsvisie, het programma, het omgevingsplan en natuurlijk ook de waterschapsverordening en de omgevingsverordening en ook de voorkeursbeslissing en het projectbesluit. De motiveringsplicht is, is de motivering participatie. Daarin legt het bevoegd gezag uit hoe de participatie is verlopen. Wie er heeft meegedaan of inbreng heeft geleverd, welke inbreng dat was, maar vooral natuurlijk wat is gedaan met die inbreng. Dus wat het resultaat is geweest van die participatie, van dat participatietraject. En dat die motivering zit bij het vaststellingsbesluit. Zo kan het bevoegd gezag dus ook zien en inlezen hoe is dat allemaal verlopen. Nou, en die motiveringsplicht die geldt dus bij alle kerninstrumenten van zo'n beetje alle kerninstrumenten van de omgevingswet, maar dus niet de vergunning. Dat geldt ook voor de kennisgeving, want voor de vergunning is er iets anders en dat is de aanvraagvereiste. En bij de aanvraagvereiste bedoelt men eigenlijk de vraag die gesteld wordt aan de indiener van een omgevingsvergunning. En die vraag is, heeft u de samenleving vroegtijdig betrokken bij de voorbereiding op uw omgevingsvergunning? Nou, en die vraag wordt gesteld aan de initiatiefnemer, dus die aanvraagvereiste hoort bij het indienen van die omgevingsvergunning. En het antwoord op die vraag kan ja of nee zijn. Allebei is goed. Als de vraag maar beantwoord wordt, het is daarom ook een aanvraagvereiste. Dus als je de vraag niet beantwoordt, is je aanvraag niet compleet. Je ziet ook terug in deze sheet al wel dat de omgevingswet dus wel regelt wanneer iets met participatie gedaan moet worden of op welke wijze dat verantwoord moet worden. En ook wie aan zet is, hè, het bevoegd gezag of een initiatiefnemer. En ook op welke wijze daar iets over gemeld moet worden en op welk moment. Wat de omgevingswet niet regelt is hoe je aan participatie doet. Dus wanneer participatie nou goed is of wanneer het voldoende is of wanneer het juist is. En het is ook expres, hè, want dat is ook echt de bedoeling. Dus de omgevingswet houdt participatie altijd vormvrij. Nou, dat even over het algemene gedeelte. En dan wilde ik nu naar de vergunning gaan. Tenzij hier over dit algemene deel nog vragen zijn. Ik hoor niemand. Dus dan denk ik geen vraag. Babette, als jij de chat voor mij een beetje in de gaten houdt, mocht er een dringende vraag zijn, en dan mij laten weten. Dat zou heel fijn zijn. Ja, doe ik. Dank je. Dan ga ik nu over naar participatie bij de omgevingsvergunning, want daar zitten we toch echt voor. Nou, we hebben straks dus die aanvraagvereiste, die zit in het digitaal stelsel omgevingswet en die hoort bij alle omgevingsvergunningen die worden aangevraagd in het kader van de omgevingswet. Dus niet alleen als toetsingskader het omgevingsplan, maar ook die van de omgevingsverordening van de provincie en de waterschapsverordening van het waterschap. En bij het indienen van die aanvraag krijgen die initiatiefnemers dus de vraag, hè, of ze burgers, bedrijven, maatschappelijke organisaties of bestuursorganen bij de voorbereiding van de aanvraag hebben betrokken. En daar kunnen ze ja of nee op antwoorden. Als ze nee antwoorden, gaan ze door naar de volgende vraag. Als ze ja antwoorden, dan wordt er ook gevraagd om een beschrijving aan te leveren van het resultaat van, van dat participatietraject. Het inleveren van die beschrijving en ook welke vorm die beschrijving is of aan welke vorm die beschrijving voldoet, is aan de initiatiefnemer. Dat betekent dat de wetgever heeft gezegd, je mag geen criteria of eisen toevoegen aan deze aanvraagvereisten. Je mag geen extra criteria opnemen. Dus de beschrijving kan eigenlijk heel klein zijn of heel smal of heel groot.
Het is aan de initiatiefnemer om daar zelf iets bij te zoeken en aan te leveren. En dat zit dan bij dat pakket dat wordt ingediend bij die omgevingsvergunning. Nou, mocht de initiatiefnemer dus nee aanvinken, dan is dat geen weigeringsgrond. Mocht hij de aanvraagvereisten niet beantwoorden, dan is dat wel een grond om de aanvraag niet in behandeling te nemen, want dan is de aanvraag incompleet. De onderste bullet, de aanvraagvereist, is uitputtend geregeld. Dat is dus zo, hè? Je mag geen extra criteria koppelen aan die aanvraagvereisten. Dit is de enige vraag die je mag stellen over participatie. Daar is één uitzondering op en dat is het amendement van eis. Ik weet niet of ik daar nog een sheet van heb. Nee. Het amendement van eis is een amendement uit de Tweede Kamer dat de gemeenteraad de mogelijkheid geeft om participatie verplicht te stellen. In dat geval kan de initiatiefnemer dus niet nee aanvinken op die vraag. Hè? Heb je participanten betrokken? Dan moet je altijd ja zeggen en dus ook altijd een beschrijving aanleveren. Nou, dat kan alleen als de gemeenteraad van tevoren een lijstje vaststelt voor welke activiteiten dat zo is. En dat mogen ook alleen maar activiteiten zijn die afwijken van de regels in het omgevingsplan. Dus dat moet over een afwijkvergunning gaan, over een buitenplanse omgevingsplanactiviteit. En dat mag dus ook niet als de aanvraag al is ingediend, want dan ben je te laat. Dus in principe is participatie niet verplicht bij de omgevingsvergunning, want je kunt nee aanvinken, hè? Tenzij anders bepaald door de gemeenteraad. Nou, wanneer is het nou zinvol om aan participatie te doen bij die vergunning? Daar hebben we inmiddels al heel veel gesprekken over gevoerd vanuit het leernetwerk, maar ook op andere plekken. Het is sowieso al belangrijk om je te realiseren dat op het moment dat je een omgevingsvergunning indient of aanvraagt die gewoon helemaal passend is binnen de regels, ja, dan moet je hem vergunnen, hè? Dan moet je hem verlenen. Dus heeft participatie dan zin? Het kan voor de initiatiefnemer zinvol zijn als de creativiteit of innovatieve ideeën wenselijk zijn. Hè? Dus als zo'n initiatiefnemer in de planfase al denkt, nou, ik heb eigenlijk wel meer creativiteit nodig en ik heb input nodig uit mijn omgeving om tot een goed plan te komen. Maar het bevoegd gezag heeft die input minder nodig. Want het bevoegd gezag kijkt natuurlijk in eerste instantie naar de regels. En pas de aanvraag in de regels, binnen de regels, ja, dan moet de vergunning worden verleend. Dus of participanten dan blij zijn of niet met zo'n aanvraag, daar kun je eigenlijk bijna niks meer mee doen. Dat kan alleen, en dat is bullet 2, als er afwegingsruimte binnen de regels zit. Nou, en die afwegingsruimte binnen de regels kan natuurlijk alleen als je bijvoorbeeld hele globale planregels hebt opgenomen. Of als je bandbreedtes hebt opgenomen. Of als je bijvoorbeeld werkt met beleidsregels waar afwegingsruimte op zit. Zoals bijvoorbeeld welstandsregels. Nou, als er afwegingsruimte is voor het college om te kijken van vinden wij deze aanvraag nou passen binnen de regels of niet. Dan kan participatie en ook de input van de omgeving natuurlijk wel zinvol zijn. Want dan kun je die belangen ook meewegen. En dat kan natuurlijk sowieso als de aanvraag afwijkt van de regels. Want in dat geval ga je eigenlijk nieuwe regels maken. Want bij afwijken van de regels heb je binnen 5 jaar het verwerken in het omgevingsplan. En dat betekent dus dat het ook van belang is om te weten hoe kijkt de omgeving daar tegenaan. Dus vooral bij het afwijken van de regels kan participatie voor de overheid, door de initiatiefnemer, maar voor de overheid heel zinvol zijn. En in andere gevallen, als de impact op de leefomgeving groot is, of als er heel veel verschillende belangen spelen, dan kan participatie ook heel zinvol zijn. Maar realiseer je wel, en dat komt ook steeds terug in de discussie, participatie heeft eigenlijk nooit zin als plannen niet meer aangepast kunnen worden of niet meer gewijzigd kunnen worden. Want het ophalen van belangen om daar nog iets mee te doen, heeft natuurlijk alleen maar zin als er ook nog wijzigingsruimte is. Die twee bullets, impact op de leefomgeving en meerdere belangen, die komen eigenlijk een beetje voort uit het amendement Smulders, is het volgens mij uit mijn hoofd, waarbij het college de bevoegdheid heeft om de reguliere vergunningsprocedure om te zetten naar een uitgebreide procedure. Dat kan, hè, en dan kun je dus ook zienswijze ophalen en dan heb je ook bezwaarmogelijkheden. En dat kan op het moment dat het gaat om een buitenplanse omgevingsplanactiviteit, dus een afwijkvergunning op het omgevingsplan, waarbij de impact op de fysieke leefomgeving groot is en waarbij meerdere belanghebbenden zijn of er meerdere belangen spelen.
In dat geval kan de gemeente dus kiezen voor die uitgebreide procedure en zienswijze op gaan halen en een zwaardere procedure voorstellen. Dus in dat geval kan participatie ook heel zinvol zijn, omdat het college dan altijd de omgeving om input kan vragen. Overigens kan in de omgevingswet op de gewone reguliere omgevingsvergunningen ook een zienswijzeprocedure gestart worden als de participatie niet helemaal voldoende geweest is. Daar gaat deze sheet over. Wat nou als de initiatiefnemer wel aan participatie heeft gedaan en je hebt die beschrijving binnengekregen en het was echt heel mager en het was echt onvoldoende. Je ziet dat als plantoetser, je ziet het als accountmanager en je denkt dit slaat nergens op. Hij heeft twee buren gevraagd en het is een heel groot plan of het is een windmolenplan en er is alleen een belang van een energiebedrijf opgehaald. Ja, dan weet je gewoon, dat is niet voldoende. Hè? Er moeten meerdere belangen spelen, wat kun je dan nog doen? Of, want dat is eigenlijk hetzelfde, er is niet aan participatie gedaan, maar je had het eigenlijk wel gewild. Het is niet verplicht, maar je had het eigenlijk stiekem wel gewild, omdat het dan een plan is dat in aanmerking zou kunnen komen voor participatie. Nou, dan kun je verschillende dingen doen. Daar kun je al achterkomen aan de omgevingstafel, in de voorfase dus. En dan kan je al afspraken maken met de initiatiefnemer om een ontwerpvraag in te dienen in plaats van een aanvraag en die ter inzage te leggen. Dat kan. Wat ook kan, is dat de aanvraag al is ingediend, is al een feit, of die nou buiten plan is of niet, het is een reguliere procedure, wordt gepubliceerd, mensen melden zich bij het college of bij de balie en die zeggen ik roer me in dit proces, want ik ben het er niet mee eens. Nou, dan kan de overheid zelf aanvullend contact met derden opnemen en eigenlijk informeel zienswijze ophalen. Dat kan ook formeel. Dan ga je formeel zienswijze ophalen. Dat kan op basis van artikel 4.8 in de AWB. En dan kun je ook gebruik maken van het verlengen van de beslistermijn die in de omgevingswet zit. Dus dat kan altijd nog. Dan doe je niet opnieuw aan participatie, want de aanvraag is al een feit. Dus je bent al in de besluitvorming, maar dan kan je wel zienswijze ophalen. En wat ik net vertelde, de gemeenteraad kan ook participatie verplicht stellen in sommige gevallen als je van tevoren dat lijstje vaststelt. Of het college kan de uitgebreide procedure van toepassing verklaren als de aanvraag aan de voorwaarden voldoet. De gemeenteraad heeft besloten eerder dat er een bindend advies van de gemeenteraad nodig is. Dat kan ook alleen bij buitenplanse omgevingsplanactiviteiten. En in dat geval kan de gemeenteraad ook belangen meewegen. Dus er kan best wel wat op het moment dat de participatie onvoldoende is. Sarah? Ja. Even onderbreken. Zeker. Want ik op dit onderwerp heeft Remco nog een vraag. Is het mogelijk om een ontwerpvergunning te inzage te leggen tegelijk met het doorlopen van een sessie omgevingstafel? En zo ja, wat is daarvoor nodig? Dat kan. Ja, je kunt een ontwerpaanvraag ter inzage leggen en dan de omgevingstafel of een intaketafel of vooroverleg door laten lopen, omdat het nog geen formele aanvraag is. En hoe lang je zo'n ontwerpaanvraag ter inzage legt, daar ben je ook vrij in. Want het bevoegd gezag, en dat is het college van BNW, bepaalt de passende termijn. Maar dat zal je natuurlijk altijd doen in samenspraak met die initiatiefnemer. Hè, want je legt nooit een ontwerpaanvraag ter inzage zonder goedkeuren van de initiatiefnemer. Dus dat doe je echt in goed overleg. En de ene keer doe je dat 2 weken, of de andere keer doe je dat 6 weken. Hangt een beetje van het moment af, ook in het jaar. En ook misschien wel van de impact van de aanvraag. Dus daar kom je meestal gezamenlijk wel uit. Maar dat kan. En op die manier kan je een beetje informeel zienswijze aanvragen, opvragen. Nog voordat je een formele vergunning indient. En daar heeft zo'n initiatiefnemer ook wat aan. Ja. En is er nog een vraag? Wat is een ontwerpaanvraag? Een ontwerpaanvraag is eigenlijk de conceptaanvraag. Dus je hij zit in de Algemene Wet Bestuursrecht, de ontwerpaanvraag. En je zegt dan eigenlijk, we zijn nog niet toe aan het indienen van een complete definitieve aanvraag. Dus de plannen zijn nog niet helemaal af. Maar we willen wel alvast bijvoorbeeld een vooradvies of iets schriftelijks. Of we willen misschien wel vooradvies van de hulpdiensten, dat kan ook. Of we willen iets ter inzage leggen, hè, zoals in dit geval. Dus dit is een mogelijkheid die zit in de Algemene Wet Bestuursrecht. Ergens in artikel 4 zit hij.
En in dat geval heb je nog geen formele omgevingsvergunning aanvraag. Dus er geldt ook nog niet een wetdwangsom en een beslistermijn. Maar je kunt al wel iets ter inzage leggen. En dan was er nog eentje op de vorige slide. Was meer een bijdrage. Participatie kan mijn inziens, dat is van Jan Emons. Kan mijn inziens ook zinvol zijn vanuit het oogpunt meenemen van bijvoorbeeld een omwonende bij een aanvraag? Dit kan leiden tot commitment van die kant en daarmee vaak ook het voorkomen van formele inspraak en of bezwaarprocedures. Ah ja, zo. Dat je denkt van ik neem de mensen mee niet zozeer omdat ik input vraag, maar meer om draagvlak te creëren. Zoiets. Ja, dat is waar. Dat zou, dan neigt het een beetje naar op tijd informeren. Maar op het moment dat mensen ook nog echt inbreng kunnen leveren en daar ook nog wat mee gedaan kan worden, dus wanneer wijzigingen en aanpassingen van de plan ook nog mogelijk zijn, dan is participatie natuurlijk het meest zinvol. Het informeren van mensen heb ik eigenlijk niet helemaal bij participatie getrokken in dit geval. Ja, maar kan inderdaad ook zinvol zijn. Voor nu even als laatste. Jan Emons heeft ook nog een vraag. Kan de gemeente ook zelf participatie doen als naar de mening van de gemeente in de voorliggende aanvraag wel geparticipeerd moet worden, maar dit niet of onvoldoende is gedaan? Kan alsdan de beslistermijn opgeschort worden? Ah, nee, dat kan niet. Waarom niet? Op het moment dat de aanvraag is ingediend, dus het is een ontvankelijke aanvraag om een omgevingsvergunning, dan begint de beslistermijn te lopen en dan is de participatie afgesloten. Want dan heb je geen vroegtijdig betrekken van de samenleving meer bij de voorbereiding op je aanvraag, want je hebt al een aanvraag. Dus het enige wat je dan nog kunt doen is zelf contact met derden zoeken, dat is de tweede bullet, of die bullets daaronder, je kunt zienswijze ophalen. En dat is eigenlijk wat anders dan aan participatie doen. Dus de wetgever zegt participatie is het betrekken van de samenleving voordat je de aanvraag indient. Op het moment dat je de aanvraag hebt ingediend is er geen sprake van participatie meer. Maar kun je natuurlijk wel de samenleving betrekken. Dat kan wel, alleen het heet anders. Ja. Mag ik daar even op reageren, Sarah? Ja. Jan Iemand, gemeente Pielemaas. Ik vraag dat omdat dit waarschijnlijk in de praktijk eerder iets zou voordoen. Omdat mensen bij de vraag, heb je geparticipeerd, bijvoorbeeld nee invullen of ja zeggen. Alleen maar blijkt uit dat ze zijn koffie wezen drinken. Nou, daar heb je niks aan. En je gaf inderdaad terecht aan, het gaat hier om belangen op te halen. Maar vooral ook om die inzichten te krijgen. Ja. En juist bij afwijken van omgevingsplan is het heel erg belangrijk om inzicht te hebben op die belangen. En wij zijn ook als gemeente van mening dat dat is iets wat primair verantwoordelijkheid is van een aanvrager. En dat proberen we ook vooral te doen om te verleiden, niet om te verplichten. Want verplichten, dat wil ik toch ook als aanvulling nog opmerken. Dat klinkt heel aardig. Maar het lijstje wat je vaststelt om te verplichten, is de contramal naar onze mening. Dat hoef je voor al het andere niet te doen. Nou, dat is naar onze mening denk ik helemaal verkeerd. Dus het is ook wel van belang om aan die voorkant die initiatiefnemer daar mee te nemen, als hij dat op een of andere manier niet doet, of heel sporadisch op de manier waarop, ja, dan is het een beetje vreemd dat je dus eigenlijk bij iemand die aan de voorkant dat heel goed heeft gedaan, de belangen daarmee ook goed inzicht heeft gemaakt, dat je die andere die dat niet doet ook nog eens gaat belonen om te zeggen, ja, je moet ook nog eens binnen 8 weken beslissen. Dan zou ik bijna zeggen, ja, doe dan maar een zeer uitgebreide procedure, waardoor die 8 weken een half jaar wordt, want uiteindelijk is het allerbelangrijkste dat die belangen goed naar voren komen. En ik vind het dan een beetje vreemd als we moeten zeggen, ja, daar kunnen we niks aan doen. Want dat rechtvaardigt dan alleen maar, dien maar gewoon de aanvraag in. En of je wel of niet goed gepasseerd hebt, doet er niet toe. Je moet toch binnen 8 weken beslissen. Of je moet kunnen zeggen, onze belangen zijn onvoldoende in beeld gebracht, dus we weigeren. Ja. Als je zegt van nou, het was echt een onvoldoende participatietraject en je wil die belangen zelf gaan ophalen, hè, als overheid, wat natuurlijk heel goed mogelijk is, want die heb je ook soms nodig om een goed besluit te nemen, dan kun je dus niet meer opnieuw aan participatie doen, want ja, die aanvraag is al ingediend, maar je kunt wel of contact met derden zoeken of zelf zienswijze procedure starten en dan kun je gebruik maken van de verlenging van de beslistermijn van 6 weken. Dat is standaard zo. En wat ook nog kan is als inderdaad die aanvraag aan die 2 voorwaarden voldoet. Dus aanzienlijke gevolgen voor de fysieke leefomgeving en er spelen meerdere belangen.
dan kun je de uitgebreide procedure van toepassing verklaren. Dus dat is best wel een incentive ook voor de initiatiefnemer van de grotere aanvraag om aan participatie te doen. Ja. Ik heb er nog geen. Hebben we daar nog allemaal tijd voor? Ja? Ja, volgens mij hebben we nog een kwartier. Moet kunnen. Ja. Participatie is vormvrij. Waar baseer je je conclusie op of participatie voldoende is? Er zijn overheden die een beleid opstellen, maar heeft dit zin en mag je daaraan toetsen? Ja. Dat is een hele goede vraag voor vandaag inderdaad, want straks komt dus dat participatieresultaat binnen bij die omgevingsvergunning en die initiatiefnemer heeft daar dan aan gedaan en dat is dan dus vormvrij, hè? Daar mag je geen eisen over stellen, geen criteria voor vastleggen, maar je krijgt hem wel binnen en je moet er wel ergens iets van vinden, want je moet ook gaan bepalen, vinden wij dit genoeg of gaan we zelf nog belangen ophalen? Nou, hoe kom je tot dat oordeel van voldoende? Nou, daar gaan we het vandaag over hebben met elkaar. Dus ik hoop ook dat de Dordrechter zo wat over zegt. Ik ga ook iets laten zien nog daarover in de andere sheets. Maar wat wel goed is om te weten is als je participatiebeleid opstelt, de uitvoering van de motienorm, dan gaat dat participatiebeleid niet in op participatie bij de omgevingsvergunning. Want de uitwerking van de motienorm gaat over participatie die door de overheid wordt uitgevoerd en niet die van de initiatiefnemer. Dat is ook meteen mijn volgende sheet. Ik sla de participatieverordening even over, als jullie dat goed vinden, om dit schema te laten zien aan jullie. Een beetje complex schema, maar ik praat jullie daar doorheen. Want ik heb nog 10 minuten voordat ik Dordrecht het woord ga geven. Je kunt straks, als je met bouwplannen of initiatieven te maken krijgt, en dan heb ik het in deze sheet over de fase dat de aanvraag is ingediend. Hè, dus we slaan even voor overleg en omgevingstafel over, want ja, dan heb je natuurlijk nog een ander verhaal. Kun je te maken hebben met een plan waarvoor geen vergunning nodig is, maar er zijn wel regels en er is misschien een meldings- of informatieplicht. Nou, dan speelt participatie eigenlijk niet, want je hebt niet eens een omgevingsvergunning, dus ook geen aanvraag vereisen, dus je toetst ook niks. De tweede lijn is, er is wel een vergunning nodig. Dat is standaard een reguliere procedure. Nou, als het een binnenplantse vergunning is met veel ruimte in de regels, globale regels, dan kan het college participatieresultaat best wel meewegen. Als het een binnenplantse vergunning is met gedetailleerde regels en de aanvraag is passend dus, ja, dan kan het college eigenlijk niet zo heel veel meer doen met dat participatieresultaat, behalve als de initiatiefnemer heel welwillend is en voor zo'n gesprek open staat. Maar dat is dan op vrijwillige basis. Als de aanvraag buiten plans is, dat is de middelste lijn, dan kan participatie dus mogelijk ook verplicht zijn, hè, door de gemeenteraad verplicht gesteld. Dat zegt niks over kwaliteit van participatie, het zegt alleen maar dat er iets moet gebeuren. Nou, in dat geval kan participatie worden meegewogen, dus de belangen kunnen worden meegewogen, kunnen ook zelf worden opgehaald via de uitgebreide procedure in sommige gevallen, of ten behoeve van dat bindend advies van de raad. En dat doe je dan met die zienswijzeprocedure en een verlenging op de beslistermijn. Nou, wat ook nog kan, is dat de aanvraag zo groot is dat je niet eens kan afdoen met een buitenplanse omgevingsplanactiviteit. Nou, in dat geval heb je een wijzigingsbesluit omgevingsplan nodig. En dan is participatie altijd verplicht. En dan is ook de overheid aan zet. Dus dat is echt wel een ander verhaal. Deze plaatjes kunnen jullie niet lezen. Dat is ook niet de bedoeling, maar ik laat ze toch even zien. Want dit zijn de wegwijzers participatie bij de vergunning. Die zijn te downloaden in pdf'jes via de website van de VNG en de website van Aan de Slag met de Omgevingswet. En dan zie je in deze stroomschema's voor beide vergunningsprocedures alle stapjes die in de juridische procedure terugkomen, opgesplitst in wat doet de initiatiefnemer, wanneer is het bevoegd gezag aan zet en wat doet het bevoegd gezag dan en wat is de rol van participatie in die procedure. Om even helemaal uit te splitsen wie wanneer aan zet is en wanneer wat nou terugkomt, gekoppeld aan de juridische procedure. Nou, dat ziet er dan ongeveer zo uit als ik even inzoom. Waarbij je steeds kunt terugvinden, ja, hoe zit dat nou? Wat zijn de verschillende opties? Wat gebeurt er dan en dan met het participatietraject? Is verplicht een optie of niet? En bij elke stap in het schema zie je dan ook steeds van wat doe ik als initiatiefnemer, wat doet de participant of wat niet. En wat doet het bevoegd gezag met die informatie.
Die ga ik nu niet verder toelichten, want dan zitten we te krap in de tijd. Aan de linkerkant zie je overigens ook nog de termijnen en of die doorlopen of verlengen. Hè? Want je ziet bijvoorbeeld hier ook plus 6 weken. Ik ga er niet uitgebreid op in, want ja, deze presentatie zetten we vast wel op het VNG-forum. En anders delen we hem gewoon. Of deze schema's zijn te downloaden. Dus die kunnen jullie echt thuis nog even goed doornemen. Ik heb hem gedeeld, Sarah. Ja. Heb je hem gedeeld? Oh, super. Ja, gedeeld in de chat. Oh ja, dankjewel. Misschien ook goed om deze even te laten zien. Dit is een uitwerking van de Think Participatiescan, de Think app, die misschien wel bekend is. Eindhoven heeft deze app omgebouwd naar het systeem voor Eindhoven. En die helpt initiatiefnemers om in te schatten hoe belangrijk participatie is voor dit type aanvraag of dit type ontwikkeling. En ook welke mate van participatie dan gewenst zou zijn. Dus om de initiatiefnemer te inspireren en te motiveren, maar ook om ze uit te kunnen leggen wat is nou de goede manier van participatie als je kijkt naar jouw type aanvraag. Nou, daar hoort natuurlijk heel erg bij in welke categorie het initiatief past, hoeveel maatschappelijke aandacht zo'n initiatief krijgt, wat het doet met de samenleving, of er veel hinder bij hoort. Dus er horen allerlei vragen bij. De initiatiefnemer kan die vragen beantwoorden en zo komt hij er een beetje achter. Hey, voor mijn type aanvraag is participatieniveau X of Y het meest relevant en dan moet ik deze stappen zetten. Een hulpmiddel voor de initiatiefnemer, waar natuurlijk de gemeente Eindhoven ook wat aan heeft. Als je er meer van wilt weten, je kunt deze app bekijken via de website van de gemeente Eindhoven. En dan nog 3 voorbeelden. Van de koppeling van omgevingsgesprekken en vergunningverlening aan het beoordelen van die participatie van initiatiefnemers of door initiatiefnemers. Ik ga er eentje openen om te kijken of het lukt. Het is altijd spannend. En volgens mij gaat het dan wel lukken, ja. Kunnen jullie het even zien? Drimmelen heeft dit bijvoorbeeld uitgewerkt. En dan, ja, dan hebben jullie naast het voorbeeld van Dordrecht zo meteen nog 3 andere voorbeelden. Zij proberen hier zeg maar de initiatiefnemer te laten zien wat het voordeel kan zijn van participatie. Maar ook wat je dan moet doen of wanneer het goed is. Er zit een toolkit bij en een flyer. Nou, dan ga ik even de flyer openen. Ga in gesprek met je omgeving. Nou ja, goed. Zij hebben ook participatie voorgesteld bij kleine plannen, zoals een dakkapel. Dat heeft niet elke gemeente gedaan, want sommige gemeenten zeggen echt van ja, dat is alleen maar nuttig als je grote initiatieven hebt. Maar ze hebben wel een soort stappenschema ontwikkeld waarbij initiatiefnemers kunnen inschatten van wat moet ik nou doen? Wanneer is het goed wat ik doe? Waar kijkt de overheid naar? En natuurlijk een contactpersoon of in ieder geval een contactnummer. Ik laat hem even een beetje zien hoor, maar de bedoeling is eigenlijk dat jullie dit thuis bekijken. Zij leggen ook uit wat ze wensen bij die beschrijving. Daar kun je natuurlijk geen eisen aan stellen. Hè? Als men aan participatie heeft gedaan, moet er ook een beschrijving worden aangeleverd. Nou, daar kun je geen eisen aan stellen, maar je kunt natuurlijk wel een voorstel doen. Hè? Het is gunstig om een verslag in te dienen. Het is gunstig om in je verslag in ieder geval dit en dit op te nemen of dat en dat te beschrijven. Nou ja, dat staat allemaal in dit stuk. Nou, zo ook de uitwerking voor een groot plan. Ik sluit hem voor nu weer even af, want dit kan allemaal later bekeken worden. Er zitten dus 3 linkjes in de presentatie van 3 gemeenten die dit op een andere manier hebben uitgewerkt. En die dus ook op een andere manier kijken naar participatie bij de omgevingsvergunning. Dan stop ik even met het delen van mijn scherm. Ja, zijn hier nog vragen over dit stukje? Ik hoor niemand, dus ik denk dat het goed gaat. Dan is het bijna 4:15. Dus dan geef ik denk ik Mirjam en haar collega's Hanneke en Dirk het woord. Welkom, goed dat jullie er zijn. Dankjewel, ik zal in ieder geval mijn camera en mijn microfoon weer aanzetten. Ja, wat is het vooruit? Ja. En dan geef ik jou het woord. Dankjewel, Mirjam. Dankjewel, dankjewel. Ik zag dat Dirk er was. Ik hoop dat Hanneke er ook is. Maar die had inderdaad een tijdslimiet. Ik ga ook kijken of ik hoor een stem.
Ik ben er. Top, geweldig. Ik ga kijken of ik een presentatie kan vinden die ik met jullie kan delen. En die hebben we ook. Dank voor de uitnodiging. Laat ik beginnen met te melden dat zowel Dirk als Hanneke als ik zelf vriendelijk verzocht zijn. Maar dat wij niet experts zijn op dit gebied. Dus degene die het überhaupt het beleidskader bij ons heeft opgesteld, is al niet meer werkzaam in de organisatie. En degene die er heel veel mee werken, zitten met een meivakantie. Er was wel een aanmelding van Dordrecht. Toen hadden ze echt zoiets van, wie gaat het doen? Nou, toen waren wij met z'n drieën de partij. Mijn naam is Mirjam Kiewiet. Ik doe het samen met mijn collega Bushra Mahio. Ik ben algemeen projectmanager bij Dordrecht. En in die zin niet heel erg inhoudelijk deskundig. Maar die hebben we gelukkig wel in huis. Dus Dirk, als jij in beeld komt, kan jij je even voorstellen? Ja, goedemiddag allemaal. Dirk van der Rijt, jurist, omgevingsrecht binnen de gemeente Dordrecht. En ook zijlings betrokken bij het participatiebeleid wat wij opgesteld hebben. Dankjewel. En Hanneke is er ook als het goed is. Ja, Hanneke Luiting en ik ben vergunningverlener milieu bij de Omgevingsdienst Zuid-Holland-Zuid. Maar ook projectleider voor een participatiebeleidproject dat wij hebben lopen. Waarbij we heel erg aan het zoeken zijn en contact zoeken met de gemeente. Ook. Dus vandaar dat ik hierbij aangesloten ben. En we hopen met z'n drieën, misschien hebben we niet alle kennis die jullie hopen dat wij hebben. Maar we zeggen wel toe dat de kennis die we hebben, delen we met jullie. Even kijken, binnen Dordrecht hebben wij inmiddels een aantal vastgestelde documenten. Dus wij hebben een traject met onze raad te lopen waar we in ieder geval het beleidskader participatie hebben vastgesteld. We hebben een handreiking participatie vastgesteld. We hebben sowieso een participatie- en inspraakverordening. En wij hebben bij dat beleidskader ook de buitenplantse activiteiten vastgelegd. Dus inderdaad waarvan we zeggen, nou, als u een omgevingsvergunning aanvraagt en het valt in die categorieën, moet u in ieder geval participatie uitvoeren. En laten we zeggen, wij hopen als Dordrecht ook het beste jongetjes van de klas te zijn. Dus zelf het hele goede voorbeeld te geven aan onze inwoners, nodigen we ze van harte uit om in ieder geval participatie te doen. Voor de mensen die denken, Dordrecht, waar ligt het ook alweer? Zuid-Holland, oudste stad van Holland, laat ik zeggen, niet Nederland, maar Holland, 800 jaar oud. En wij doen het ook samen met onze Drechtsteden, dat zoals we dat noemen. Wij zijn samen met 6 andere gemeentes, proberen we ook de combi met elkaar te leggen. En de omgevingsdienst, waar Hanneke medewerker is en die toetser is bij ons, die heeft zelfs 10 regio's. Dus het is niet alleen de gemeente Dordrecht die zij toetsen, maar ook 10 omliggende. En met de Drechtsteden gemeentes proberen wij een soort gezamenlijk iets te doen, zodat niet elke gemeente zelf het wiel uitvindt, maar juist daar de combi met elkaar weet te vinden. Dirk, mag ik jou een stukje vragen om toe te lichten hoe wij tot de vaststelling van ons beleidskader zijn gekomen? Ja, dankjewel Mirjam. Ja, want het verhaal van Sarah, dat ja, hebben wij ook voorbij zien komen van ja, hoe zit het juridisch allemaal, hoe gaan we dat nou vormgeven en hoe gaan we dat nou uitwerken. En dat is toch een heel proces geweest en ik loop er even met jullie doorheen van ja, waar zijn we begonnen en waar zijn we op uitgekomen. Nou, ik denk dat we echt gestart zijn in medio 2020. Waar we intern discussie hebben gehad van ja, hoe gaan we nou dat participatiebeleid vormgeven. Waarbij ja, 2 richtingen waren. Laat het maar helemaal vrij en het is verantwoordelijkheid van de aanvrager. Tot de stroming die ja, toch wat meer wilde vastleggen en eigenlijk zoveel mogelijk vanuit de omgevingsvisie die we aan het opstellen zijn. Ook proberen de participatie op die manier te laten vormgeven, zodat ja, op de juiste thema's die voor ons belangrijk zijn, ook zoveel mogelijk participatie wordt afgedwongen, wetende dat echt afdwingen heel lastig is. Nou, die discussie hebben we even uitgesteld door via een stageopdracht eens te kijken hoe doen andere gemeenten dat nou. Nou, daar kwam eigenlijk ook een heel palet uit van ja, hoe pak je dat nou aan? Maar ook niet echt een duidelijk voorbeeld van waar gaan we nu naartoe?
Uiteindelijk hebben we in het voorjaar, een jaar geleden, de knoop doorgehakt. En eigenlijk gezegd, nou, helemaal vrij laten, dat gaat net iets te ver. Dus we wijzen wel een lijstje aan met gevallen waar in ieder geval de gemeenteraad van vindt dat daar participatie is voorgeschreven. Nou, dat is bijvoorbeeld, dat lijstje zag in de vorige dia, maar bijvoorbeeld vanaf 10 woningen. Vrij discutabel lijstje, maar aan de andere kant geeft het wel iets van alvast. In ieder geval duidelijkheid wanneer wil de raad dat de participatie plaatsvindt. En voor de rest hebben we vooral gezegd, we vinden het belangrijk om die eigen verantwoordelijkheid van de aanvrager zoveel mogelijk centraal te zetten. Dus niet proberen alles uit te werken, wanneer moet het wel, wanneer moet het niet. Maar vooral duidelijk te maken van waarom participatie zo belangrijk is. En eigenlijk te hopen dat, ja, als we met goede voorbeelden komen, goede formulieren, met hulp op afstand, via het DSO van alles inregelen, dat we op die manier eigenlijk proberen de aanvrager de weg niet te dwingen, maar te stimuleren om de participatie te kiezen die zo dicht mogelijk aanstaat van de onderwerpen die wij belangrijk vinden. Dus onze omgevingsvisie die daarop opgesteld is, geeft wat dat betreft ook duidelijk een beeld voor de aanvragers van wat is nu belangrijk? Hoe gaat straks bij de vergunningverlening die belangenafweging plaatsvinden? Dus we willen op een niet-juridische manier eigenlijk die aanvraag omgevingsvergunning van participatie voorzien. Nou, dat hebben we op die manier voorgelegd aan het college. Dat heeft wel discussie opgeleverd. Ik zal daar nu niet op ingaan. Maar uiteindelijk heeft het college doorgezet naar de raad. Nou, bij de raad zat daar toch nog wel veel, met name bij GroenLinks, weerstand van, ja, we moeten toch dat wat beter benoemen. Bijvoorbeeld, ik noem maar wat, als we met CO2-opslag, als daar een aanvraag komt, dat is nu niet geregeld, dat dan participatie moet plaatsvinden. Nou, uiteindelijk hebben we toch gezegd, nou, dat laten we toch aan de initiatiefnemer over. Als die CO2-opslag aangevraagd wordt, dan kun je uit onze omgevingsvisie en onze voorbeelden wel afleiden hoe wij die participatie willen vormgeven. Nou, uiteindelijk heeft dat in oktober 2021 geleid tot een soort vaststelling van participatiebeleid 1.0. En die 1.0 is ook een bewuste keuze. We weten dat het nog niet het participatiebeleid is wat helemaal voldoet aan onze wensen en eisen. En zo hebben we eigenlijk ook onze omgevingsvisie 1.0 opgesteld. Het is nadrukkelijk een groeimodel. Dus we hebben het nu even voor hem vrijgelaten. We gaan eens een jaar, als de omgevingswet in werking treedt, kijken hoe het loopt. We gaan dan bekijken, nou, wat komt daaruit? Welke vergunningen worden verleend? Is daar een goede afweging plaatsgevonden? En dan geeft dat de mogelijkheid om dat participatiebeleid weer bij te stellen. Ik denk, Mirjam, dat ik het even voor dit punt laat en misschien later nog even terugkom op de wat meer juridische vragen die hier rondspelen. Helemaal goed, dankjewel. Nou, deze kennis die hebben jullie gezien, die heeft Sarah ook al heel goed toegelicht, dus daar sla ik daar even tussendoor. Wat Dirk inderdaad ook al zegt, van dat beleidskader wat we hebben, duidelijk de 1.0 vastgesteld door onze raad in oktober jongstleden. In ieder geval wel, we zijn verplicht. Nou, dat zijn onze buitenplanse activiteiten. Er zijn niet zo heel veel, maar wel goed om vast te leggen. We hebben volgens aangegeven wat volgens Dordrecht een goed participatieproces is. De check of er inderdaad altijd moet worden geparticipeerd en hoe we dat dan met elkaar gaan toetsen. Ik realiseer me ook met de voorbeelden die ik gezien heb dat Dordrecht zeker niet uniek is en ook geen koploper is. En gelukkig dat wij ook heel veel van andere gemeentes kunnen leren. Dus dank daarvoor alvast. Hier hebben wij inderdaad ook wat wij binnen Dordrecht zegt, wanneer is participatie verplicht. We proberen dat inderdaad via een stroomschema weer te geven, zodat het wat inzichtelijker wordt. En we proberen inwoners te verleiden om het wel gewoon te doen. Al is het maar beter contact met je buren, met de belanghebbenden. En te kijken hoe je tot een beter geheel kan komen en er sneller door de vergunningaanvraag heen komt te gaan.
Als we kijken naar de uitvoering, het beleid is vastgesteld, dat is één ding. En vervolgens moet het natuurlijk wel in werking worden gezet. Hebben wij nu gewoon drie pijlers. We hebben gezegd, we gaan onze interne medewerkers gewoon even weer bewustmaking van participatie. Laat ik het zo zeggen, iedereen doet het wel, maar doet het op zijn of haar niveau. Dan zie je het verschil tussen projectmanagers, beleidsmedewerkers. En ook wij gaan hun weer helpen. Hoe zit die ladder nou in elkaar, een stroomschema? Wanneer participeer je nou en op welke wijze met het doel inderdaad het beste jongetje van de klas te zijn. Want als je van inwoners vraagt om goed participatiebeleid uit te voeren, moet je het in ieder geval zelf doen. Vervolgens gaan wij onze vergunning aanvragers helpen. Nou, daar zie je de voorbeelden ook al in de landen. Ook die, stel je wilt een omgevingsvergunning aanvragen in Dordrecht, kan een kleine aanvraag zijn. Maar ook onze ontwikkelaars willen hier gelukkig bouwen. En ook die gaan wij dan helpen met een toolbox en met de aanvraag hoe zij het binnen Dordrecht kunnen doen. En vervolgens gaan wij onze plantoetsers en vergunningsverleners helpen. Nou, fijn dat die aanvraag er binnen is. Jullie worden geacht naar te kijken hoe die participatie heeft plaatsgevonden. En waar kunnen we jullie nou bij helpen, hoe te toetsen, hoe daarmee om te gaan. Ik ben blij dat Sarah in het begin ook al zei, Dordrecht is nog niet klaar. Puur om de verwachtingen te managen. Echt zoiets van, wij zijn hier ook nog gewoon bezig om dat handen en voeten te geven. Nou, zoals we inderdaad al zeggen, zowel onze medewerkers als de vergunning aanvragers helpen wij even met de participatieladder. Ik denk voor jullie alle gesneden koek, maar dat wil niet zeggen dat het voor iedereen zo is. Dus het zal niet nieuw zijn. Met name de vraag in de ruimtelijke en maatschappelijke impact. Dus hoe groter die impact, hoe meer wij van de participatie gaan verwachten. En ook de verslaglegging daaromheen. Toon aan op welke wijze je hebt gehaald. Wat de output of de input is geweest van de direct belanghebbende omwonenden. Leg het vast. En we hadden ook al zoiets van in die verslaglegging wellicht een soort belangenkaart mee te geven. Dat je zegt, nou, we hebben iedereen gesproken. We zijn op die manier met de input omgegaan. Soms kun je niet iedereen tevreden stellen. Maar om aan te geven in zo'n belangenkaart dat je mee hebt gewogen wat je ermee doet, kan wel inzichtelijk maken dat niemand over het hoofd is gezien. Ik moet even zwaaien in mijn kamer, want dan gaat het licht hier uit. Dan weet je gelijk hoe lang ik stil heb gezeten op kantoor. Hè? En vervolgens denk ik mijn presentatie, weet je wat, ik stop er gewoon lekker mee. Dat is ook wel leuk. Ja, maar die ga ik gewoon weer terugzoeken. Die heeft trouwens als goed is niks met het licht te maken. Dus dat vind ik wel een hele grappige. En als het goed is, zijn we er weer. Ga ik even kijken of ik kan hervatten. Waren we toch verder dan wat we hier waren? Even kijken. Dan zijn wij, wat wij ook hebben meegenomen in ons beleidskader, is inderdaad die stap op de beoordeling van de participatie. Ik zie dat die klein op het scherm is. Toch wel belangrijk is dat wij in ons beleidskader hebben opgenomen. Als we nou over participatie hebben, wanneer vinden we dat dan uitstekend? Dus wat doen we dan met de ruimtelijke en maatschappelijke impact? De gekozen en specifieke vorm van participatie. De omgang met de inbreng van betrokkenen. Hoe gaan we daarmee om en hoe was de verslaglegging? Nou, uitstekend. Daar gaan we zelf voor. En helaas kan er ook een zeer onvoldoende uit voortkomen. Afhankelijk denk ik wie de aanvrager is, of dat al dan niet een grote aanvrager voor projectontwikkelaar is, dan wel een dakkapel, zullen we in ieder geval contact met personen opnemen hoe daarmee om te gaan. Hoe kunnen wij de mensen helpen hiermee? Nou, dat is vergelijkbaar aan anderen, een handreiking voor participatie, inwoners meenemen, de vergunningaanvragers meenemen van in beleid. Tot ziens Yvonne, zeg ik. En een toolbox. Met de goede voorbeelden erin. Er zullen brieven in staan, er komen filmpjes in te staan. Per fase ook van waar zit je in de participatievorm, hoe kun je daar gebruik van maken. Dus door video voorbeelden te laten zien, voorbeeldbrieven die mensen gewoon kunnen gebruiken, proberen wij in ieder geval onze initiatiefnemers mee te nemen hierin, om ze voor ze gemakkelijker te maken. Toolbox digitaal, informatiebrieven, schouw, bewonerspanel, nou zeg maar burger, klankbordgroepen. Velerlei toolboxen om gewoon mee te geven om uit te putten. Zodat mensen kunnen kiezen wat voor hen op dat moment het meest toepasselijke item is om uit te kiezen.
bewonersbrieven. Deze hebben wij zelfs al van een andere gemeente geleend. Dus zie hoe wij ook het betere shoppen in de organisatie doen. Voorbeelden meegeven voor de bewonersavond. Een schouw, lopen ze er doorheen. Dus neem ze mee in de verschillende vormen die ze toe kunnen passen. Dus het is niet alleen maar zeggen, nou, je moet een brief sturen. Maar je kunt met mensen ter plaatse gaan kijken. Je kunt een informatieavond doen. Dus zo worden verschillende vormen weergegeven. We hebben websites die we zelf al maken voor ontwikkelingen die wij hebben. Met standaard nieuwsbrieven die meegegeven worden. We gaan ook naar de online participatievormen. Daar wordt ook, hier zie je onze regionale energiestrategie van de Drechtsteden ook weer. Je ziet dat we het gezamenlijk doen. En ook daar online participatieplatformen worden opgezet waar mensen in het hele proces meegenomen worden. Dus vanaf het bijna het initiatief waar mensen kunnen reageren op kaarten, op panels, op wat dan ook. En dat zo het project vormgegeven wordt. Inderdaad, even korte toelichting waarom we dat online participatie middels een platform of die website willen doen. Ook daar zagen we meerdere voorbeelden in het land. Vergroten van de doelgroep, maar ook het continu mensen die project kunnen volgen, inbreng kunnen leveren. Niet alleen op de momenten wanneer een avond of een schouw wordt, maar ook tussendoor. Dus het is veel meer vergroten van kennis, doelgroep, betrokkenheid. En daarmee hoop je dat inderdaad de aanvraag die er daarna komt, dat die soepeler er doorheen loopt. Omdat het participatietraject goed doorlopen is en de verslaglegging keurig op orde is. Ja, ik had nog 1 minuut en toen was ik bij... Yay, ja. Ik heb een vraag van Nanda. En dat is... vind je het goed dat die eventjes tussendoor inbrengt? Nou, tussendoor. Ik ben aan het eind. Dus helemaal prima. Heel goed. Hoe beoordeel je of participatie goed genoeg is naar aanleiding van jullie schema? Moet op alle aspecten minimaal een voldoende worden behaald? Of kan op sommige aspecten ook een onvoldoende worden behaald als de rest uitstekend is? Goeie vraag. Ik heb geen concreet antwoord. En mensen die mij kennen weten dat ik er dan omheen ga praten. Dus dan herken je dat alvast. Het is geen MV-criteria. Dus het is als we kijken normaal gesproken bij de aanbesteding met de meest economische inschrijving waar je zegt alles moet voldoende. Maar dan heb je harde criteria neergelegd. En als je daar een onvoldoende op scoort, dan mag je niet meer meedoen met de aanbesteding. Dat is hier niet aan de orde. Dus wij kunnen helaas niet zeggen van, wij kunnen hem niet langs een meetlat leggen. We kijken natuurlijk wel van, waar gaat het om? Hè? Hoe grootschalig is het? Is het een, ik ga mijn presentatie stoppen, want dan kan ik jullie zien. Dus aan de hand daarvan kijken wij wat het is. En meestal als het initiatiefnemers zijn, ze zijn groter, dan kennen we ze wel binnen onze organisatie. En dan hebben we ook gedurende het proces wel gesprekken met hun. En kun je wel even met hun meekijken van jongens, gaat dit de goede kant op? Betrekken jullie onze inwoners? Betrek je de belanghebbenden? Betrek je de partijen? Als het niet is, gaan we in gesprek. Ja, dus misschien mag ik op aanvullen, Mirjam. Zeker. Ja, we hebben natuurlijk wel geprobeerd dat te objectiveren, maar ja, iedere objectivering kan er weer toe leiden dat je misschien vergunningen buitenspel zet waar je eigenlijk medewerking aan wil verlenen. Dus we hebben ook hier de vormvrije beoordeling gekozen. Het geeft richting, maar niet de zekerheid misschien die een aanvrager wil hebben. Maar dat is ook even het evenwicht zoeken tussen die belangenafweging en die participatie wel of niet voorschrijven. We kiezen er ook voor, we gaan er gewoon een jaar mee werken. En dan kijken we wel of het mogelijk is om het wat aan te scherpen en het wat geobjectiveerder te maken. Maar tot die tijd moet je toch ook accepteren dat het een besluit is van het college. In veel gevallen. En dat daar toch een soort beleidsvrijheid zit. En daar blijft ook iets van onvoorspelbaarheid zitten. En ik heb nog een vraag. Werken jullie er nu al mee? En wat is de ervaring? Ik ga straks Hanneke even vragen hoe we met de vergunningaanvragen doen. Ik weet wel dat als wij vanuit de overheid participeren, dat wij steeds meer
laat ik zo zeggen, het grootschalige in de buurt, participatie toepassen en ook bij onze omgevingsplannen en visies. En daar ook meer een vast ramien van maken, ook hoe we verslaglegging doen, dus vaker naar de inwoners toe. Dus die zijn we nu aan het opzetten en ook daar, die evalueren wij zelf om te kijken of dat wat we nu voorschrijven, of dat werkt. Dus dat doen we wel. Hanneke, weet jij misschien hoe wij het doen met vergunningaanvragen op dit moment? Nou, op dit moment wordt er natuurlijk nog niet om gevraagd, dus wij zijn er nog niet concreet mee bezig. En wij als omgevingsdienst zijn ook al heel erg op zoek van... En ik vind dit een heel mooi voorbeeld hoor, want we hebben natuurlijk 10 gemeentes waar we voor werken. Maar goed, iedere gemeente heeft zijn eigen participatiebeleid. Of tenminste, ik ben al blij om te horen dat de Drechtsteden dat wel samen doen. Maar ja, er blijft natuurlijk wel de vraag van... We vragen ook vaak aan de gemeente van... Willen jullie dat we dat gaan beoordelen en hoe dan? Dat zal wel overlegd moeten worden, hoe we dat gaan doen. En inderdaad, ja, die zal het niet helemaal concreet kunnen maken, denk ik. Ja, misschien ook nog in aanvulling daarop. Kijk, als we kijken hoe het nu gaat, dan is er een soort formulier wat bij de OZAZ ingevuld wordt bij een vergunning. Waarbij je een aantal aspecten zoals verkeer, cultuur, historie in beeld brengt. En de omgevingsdienst legt dat dan ter advisering voor aan de gemeente en verleent dan die vergunning. Eigenlijk dat beleid, dat nieuwe participatiebeleid, moet eigenlijk in een nieuw formulier gaan landen, waardoor die vergunningverlening ook precies volgens deze manier verloopt. Maar ja, dat gaan wij nu de komende weken proberen in een nieuw formulier te zetten, zodat we ook op die manier echt die participatie op deze manier kunnen toepassen. Ja, precies. Dat zou mooi zijn. Bij de werken die wij hebben, verwachten wij nu wel dat er omgevingsmanagers aanwezig zijn. Dus we zijn wel steeds bewuster erbij dat wij daar waar mogelijk is, geef ik ook wel aan, inwoners nog kunnen betrekken, dat het nu wel voorgeschreven wordt bij aanbestedingen ook. Dus het is ook wel bewust te maken van de partijen die in Dordrecht willen werken, dat dat gewoon een van de criteria is. U mag niet alleen hier de woningen komen bouwen, maar we verwachten ook duidelijk omgevingsmanagement van u. We hebben nog niet participatie voorgeschreven, maar misschien dat we dat ook nog gaan doen. Ik lees de chat ook mee, hè, en ik vind het een hele goeie, maar ik weet het antwoord niet, dus ik hoop dat Dirk mij gaat helpen. Dirk, oefenen wij al bij de omgevingstafel? Zeker. Zie je wel? Dirk, hoe doen wij? Doen dat misschien wat anders dan andere gemeenten, maar we hebben bijvoorbeeld grote projecten. We doen het eigenlijk alleen op als de aanvrager het zelf ook wil. Dus we hebben bijvoorbeeld een woonwijk Amstelwijk. 800 woningen en daar heeft de ontwikkelaar gezegd, nou, wij willen graag gebruik maken van die omgevingstafel. En op dat moment gaan we die inrichten en organiseren. En dan wordt van tevoren met de vergunningverleners in beeld gebracht van, ja, welke belangen spelen er? Welke indieningsvereisten zijn er? Dus hoe willen we even op participatie concentreren? Ik vind het vooral belangrijk dat waterschap nog betrokken wordt bij de uitwerking. Of moeten de bewoners nog betrokken worden als er bijvoorbeeld een fietspad aangelegd wordt. Dat wordt van tevoren in beeld gebracht. En op die manier wordt de omgevingstafel georganiseerd. Beantwoord dat je vraag voldoende, Mirjam. Mirjam inderdaad. Dankjewel. In zoverre dan zit het belangrijk dus ook aan tafel. Als wij denken dat dat voor het project het handigste is, dan zit die ook aan tafel, klopt, ja. Want dat is natuurlijk het spannende gesprek, dat je diverse soorten taal aan tafel hebt. En belangen aan tafel hebt, als het werkelijk één tafel is. Dus dat vond ik heel mooi als jullie daar ervaring mee hebben. Ja, we zijn daar ook nog natuurlijk mee aan het oefenen. En er gaan dingen goed en er gaan dingen fout. Maar als we terugkijken, dan denk ik wel dat we daar enorme winst mee gehaald hebben ten opzichte van het traditionele vergunningtraject, waarin dat, met name als je denkt de vergunning te hebben en dan komt ineens toch weer een ander belang bovendrijven, dat ben je nu wel voor en dat dwingt onszelf ook. We mogen niet later nog een ander aspect of belang erbij halen. Dus bij de start van de omgevingstafel breng je in beeld wat speelt hier bij de aanvraag om omgevingsvergunning.
En dan mag de gemeente niet later komen van ja, je moet ook nog kijken naar de ondergrond of naar de straattegels of lantaarnpalen. Dat probeer je van tevoren in beeld te brengen. Is ook nog wel spannend, maar wel terecht inderdaad om het overzichtelijk te krijgen voor. Maar ja, oké. Okay. Dankjewel. Nog meer vragen? Hebben jullie tips voor ons? Dat is altijd mijn vraag naar onze kant. Hè? Nu hebben wij braaf op zender gestaan. Maar wij zijn natuurlijk ook wel heel erg nieuwsgierig naar jullie ervaringen. Mirjam, er is nog wel een vraag, zag ik op de chat. En dat is, is het beleid voor alle vormen van participatie onder de omgevingswet of spitst dit zich toe op participatie bij initiatieven? En wat gaan jullie doen als participatie onvoldoende is met dat het vergunningsvrij is, als het lastig is het lastig een aanvraag erop af te wijzen, lijkt mij. Ja. Waar ik mee bezig ben, richten wij ons met name op participatie voor de omgevingsvergunningaanvraag. Dus dat is even het onderdeeltje waar ik op werkzaam ben. Ik wil niet zeggen dat mijn collega's niet breder werken, dus daar moet ik de samenwerking nog even mee zoeken. En inderdaad, voor zover mijn kennis nu reikt, kunnen wij niet zonder meer afwijzen. Tenzij ze over de buitenplantse activiteiten aan, dat wel. Volgens mij is het belangrijkste gewoon in gesprek gaan met de aanvrager. Weet wie het is, weet elkaar te vinden en probeer de win-win er voor elkaar uit te halen. Maar ik denk dat wij met de kennis van nu, dat wij niet zonder meer mogen afwijzen. Wat we wel kunnen doen, was eerder ook als we vinden dat onvoldoende is, de participatie, hebben we wel een mogelijkheid om daar zelf nog wel een ronde aan toe te voegen. Dus die hebben wij ook in ons beleidskader, heeft de raad daar wel mee ingestemd. Dus die mogelijkheid is er. Zelf hoop ik dat we er geen gebruik van hoeven te maken, dat onze inwoners en initiatiefnemers het ook zo goed doen dat het niet nodig is. Maar dat zal ook een gewenningsproces moeten zijn. Zie jij ook de laatste vraag in de chat? De ene laatste. Ik zei die, de vergunningsvrij bedoel vormvrij. Even kijken. Ja, dat was op de vraag die je nu net beantwoordde. Oh, dat is ook heel mooi. Ja. Even kijken. Klopt het dat een omgevingsvergunning straks na 4 weken al in werking treedt, terwijl er na 6 weken pas bezwaren worden gewogen? Hé, jongens, wie gaat daar het goede antwoord op geven? Ik denk Sarah, die zie ik al knikken. Ja, dat klopt. Ja. Nou, hebben we ook weer opgelost. Ja, Elise, het klopt. Ja, er hoort een vraag bij. Hè? Moet je dit ook meedelen tijdens de participatie? Ja, het ingewikkelde is dat participatie volgens de wetgever gaat over het traject voor indienen van de aanvraag. En dan daarna heb je mogelijk het ophalen van zienswijze en mogelijk ook nog bezwaar. En in sommige gevallen ook nog beroep. En dat is eigenlijk de procedure die je via de AWB volgt. Dus dat is eigenlijk wat anders. En dus ook losgekoppeld van elkaar. Maar ja, je kunt wel degelijk natuurlijk tijdens een participatietraject ook informeren over de juridische procedure. Dus welke stappen mensen sowieso kunnen zetten. Of hoe het straks gaat als de aanvraag is ingediend. Dat is ook wel netjes om dat te doen, denk ik. Het zijn wel twee losse dingen, zeg maar. Participatie is echt voor het indienen en daarna start ook nog een juridische procedure waar dit weer een onderdeel van uitmaakt. Ja. Het is inderdaad ook moeilijk. Ik kom even, ik help jou even, hoop ik, Mirjam, met een vraag. Het is inderdaad moeilijk om een omgevingsvergunning aanvraag te weigeren op basis van participatie die onvoldoende is. Of eigenlijk kan het niet. Want participatie is en blijft de verantwoordelijkheid van de initiatiefnemer. Maar wat wel kan, is als er ruimte in de regels zit of er wordt afgeweken van de regels en er zijn veel belangen en die zijn ook inzichtelijk, is dat je die belangen meeweegt. En als het gaat om afwijkingen van bestaande regels, dus je gaat eigenlijk nieuw beleid creëren en de omgeving is echt fel tegen, dan kun je die belangen meewegen. Dus dan is het eigenlijk niet zo dat je zegt de participatie is onvoldoende en daarom weiger ik de aanvraag. Nee, dan zeg je niets over dat participatietraject. Je weegt de inhoud van de belangen. En die afweging kan leiden tot een weigering. Ja, als daar ruimte voor is in de regels. En vandaar dat we ook zeiden, de belangenkaart is belangrijk. Hè? Zodat we alles inzichtelijk hebben van partijen, omwonenden, nou zeg maar wie er is. Daarom vinden wij die belangrijk. En dat kan de initiatiefnemer doen. En als die het niet doet, kunnen wij het zelf doen. Ja. Om die partijen inzichtelijk te krijgen.
Ik zag ook een vraag hierboven nog, die volgens mij ook nog open staat. Dat was, hebben jullie opgeschreven in jullie document wat jullie doen als de participatie onvoldoende is? Ik had ook zo'n sheet, hè, met allerlei opties. Hebben jullie daar iets over, al van tevoren iets over bepaald? Nog geen besluitvorming daarover genomen. Het dus staat wel, ja. In ons beleid staat dan, ja, je, als je de participatie is verantwoordelijkheid van de initiatiefnemer. En dat betekent dus ook dat er, als je dat niet goed doet, dat je het risico hebt dat er een negatief besluit komt. Dus dat, ja, dat is misschien niet een helemaal bevredigend antwoord. Maar daarmee hoop je wel dat de aanvrager erover nadenkt van, oké, ik loop dus het risico om die vergunning niet te krijgen als ik die participatie niet op een goede manier doe. En wat goed is, ja, dat kun je bijvoorbeeld lezen in de voorbeelden die we gemaakt hebben. Dus dat is die stimulerende kant die we eigenlijk willen benadrukken. Mag ik hierop inhaken? Ik vind het wel een heel essentieel punt, hè? Ik heb de vraag ook eens gesteld in een aan de slagbijeenkomst waar iemand van Binnenlandse Zaken het niet kunnen afwijzen van de vergunning wegens het ontbreken van de participatie toelichten. Want dat is natuurlijk het uitgangspunt. Maar zouden er dan inhoudelijke argumenten kunnen zijn in die participatie of het ontbreken daarvan, waardoor je niet tot een vergunningverlening kunt komen? En dat is wat Sarah volgens mij net beschrijft. Dus je gaat interpreteren aan de hand van alle informatie die je hebt met de aanvraag. Kan ik dit wegen? Kan ik dit voldoende wegen? En als je dan constateert, ja, ik kan bepaalde maatschappelijke belangen bijvoorbeeld helemaal niet afwegen, want er is geen participatie geweest. Ja, dan zou je tot een weigering kunnen komen volgens mij. En dat is net iets anders wat Dirk zei, want dat ging bijna weer over het proces en over de procedure. Daarin kan die afwijkingsgrond niet zitten. Alleen maar op de inhoud, toetsend aan het plan en de doelen van het plan en misschien van de visie die daarboven ligt. Ja. Ja, daar ben ik ook helemaal mee eens hoor, Hein. Dus ik heb het misschien niet helemaal scherp uitgelegd. Oké. Nee, maar dat is toch wel even zoeken met z'n allen. Hè. Hoe doen we dat dan precies? En wat zijn de marges erin? En dan zal de rechter nog wel aan de pas komen. Dat geloof ik allemaal wel. Maar als ze dat niet van begin af aan proberen, dan gaat het zeker niet lukken. Wat wij, waar we over aan het nadenken zijn, om is bij iedere omgevingsvergunning, waar belangafweging speelt, om daar intern een omgevingstoets uit te voeren. Dus bij iedere vergunningaanvraag, waarin je aan de hand van de 7 doelen die wij in de omgevingsvisie beschreven hebben, een soort score maakt van, ja, draagt dit initiatief bij aan de doelen die wij gesteld hebben. En dat is eigenlijk een soort hulpmiddel voor het college om die belangenafweging te maken. En ook voor de raad om na te gaan of het college wel blijft binnen de kaders van de omgevingsvisie. Dus in die zin is de omgevingsvisie wel belangrijk voorspellend in, ja, hoe het college gaat beslissen. Maar dat is nog een ontwikkeling, dus dat konden wij nu nog niet laten zien. Ja, het lijkt me wel weer een forse administratieve last, maar het is wel een mooi model, omdat al is het bij screenende wijs of bij moeilijke beslissen wel af te vinken. Ja, ja, of het... Het valt, want je bent nu ook vaak verplicht om na te gaan of er mogelijk sprake is van milieueffecten, dus een milieubeoordeling. Nou, eigenlijk in die lijn en dan iets breder zien wij dat. We ook even een check van wat betekent dit initiatief voor, ja, andere aspecten die niet meteen voor de hand liggen. Dus even die breedte opzoeken van wat betekent dit bijvoorbeeld voor klimaatadaptatie of voor biodiversiteit. En het is inderdaad wel administratieve last, maar het verplicht wel tot een soort integrale afweging die we, ja, ook wel zoeken. Sarah, neem je hem over, want ik weet niet of er nog vragen zijn. Ga ik nu doen? Ja, ik denk in de chat in ieder geval niet. Is er nog iemand die nu zegt, ik heb nog een handje wat ik snel even opsteek en nog een dringende vraag? Ja, ik had een vraag gesteld of deze presentatie ook te vinden is ergens. Ja, bij mij op de schijf. Maar ik kan hem wel mailen. Zou je dat willen doen, Mirjam? Want dan voegen we hem gewoon toe. Ja. Ja, ik mail hem door. Dan zetten we deze twee presentaties in VNG-forum. Op het VNG-forum. Dan kunnen jullie ze daar downloaden. Oké, nou dan eerst heel erg bedankt Dordrecht voor jullie informatie.
En ja, je zei zo net al even heel snel, Mirjam, van ja, we zijn ook geen koplopers. Maar daarna noemde je, of vlak daarvoor, een heel lang lijstje op van participatiebesluiten. En dat klonk toch vrij indrukwekkend. Dus complimenten wat dat betreft. Volgens mij zijn jullie al hartstikke ver. En ook een goed voorbeeld, denk ik, voor velen. Dank ook voor jullie uitleg en de beantwoording van de vragen zo op de korte termijn. Goed dat het allemaal gelukt is. Nou, wij zijn er heel blij mee. De link naar het VNG-forum. Als je, want ik zie een vraag in de chat daarover. Als je VNG-forum volgens mij googelt, dan kom je meteen op de goede site. En dan kun je je aanmelden voor het forum Omgevingswet. VNG-forum Omgevingswet. En er zit een subclubje participatie in. Volgens mij als je in dit leernetwerk zit, dan zit je ook op dat VNG-forum. Of in ieder geval heb je een aanmeldadres. Mocht het nou niet lukken, mail mij of mail Babette. En dan gaan we het alsnog regelen. Nou, dan wou ik het hierbij laten. Als er nog meer vragen zijn over participatie of hoe zit het nou precies. Er zijn echt veel webinars terug te kijken via de Aan de Slag website of de VNG-website. Dus dat is altijd interessant om dat te doen. Er zijn ook producten te vinden op dat VNG-forum, hè, waar we ook producten met elkaar delen. Waaronder ook jullie beoordelingskader, Mirjam. Dat heb ik daar vandaan. Dus zelfs dat ook is terug te vinden. Het volgende leernetwerk is 30 mei. Ook dan gaan we weer een presentatie houden over de participatiewijzer. Hè, wat is nou goede participatie? Dat gaan we dan aan bod laten komen. Dus wanneer is het nou goed? Of dat nou van de initiatiefnemer is of van de overheid zelf. Maar goed, daar ontvangen jullie nog informatie over te zijner tijd. Ik kijk even naar Babette. Ben ik nog iets vergeten te zeggen? Nee, volgens mij is het redelijk compleet. Ik ga vandaag alles doorsturen van inderdaad de presentaties als ik die ontvangen heb. En de link naar de opname. Oké, geweldig. Nou, hartstikke bedankt. Dan dank ik jullie allen en dan hoop ik jullie 30 mei weer te zien. Dankjewel, fijne dag nog. Dankjewel, bedankt. Tot ziens. Dankjewel.